Ruim 100 mantelzorgers kwamen zaterdag bijeen voor de mantelzorgbrunch. Synthese en Rotary Venray sloegen de handen ineen voor een gezellige middag. Het is natuurlijk van belang dat we met z'n allen elkaar helpen. En daar staat Rotary natuurlijk ook voor, om elkaar te helpen en om initiatieven die er zijn, nu vanuit Synthese, om dat te ondersteunen. Het is wel een van de hoogtepunten in het jaar om al die mensen die we nu achter ons en om ons heen zien, gewoon een leuke avond of een leuke middag te geven. Om ook een keer voor hen te kunnen zorgen. En dat voelt goed voor hen, maar natuurlijk ook voor ons. Wanneer noem je iemand een mantelzorger? Nou, heel strikt gezien ben je een mantelzorger als je gedurende 3 maanden 8 uur per week zorgt voor een ander. Dat kan ook administratief zijn, dat kan ook een bezoekje aan een huisarts zijn. Het hoeft niet echt specifiek zorgtaken te zijn, maar in brede zin. Je hebt mantelzorg, maar je hebt ook respijtzorg. Wat is nou het verschil? Nou, mantelzorg is dus echt dat stukje wat mensen zelf, dus familie, buren, vrienden, wat je verleent aan iemand die zorg nodig heeft. En het respijtzorgstukje is dat je de vervanging gaat zoeken als mantelzorger zelf. Dus als je overbelast raakt van mantelzorg en je hebt meer ruimte voor jezelf nodig, of voor de partner misschien ook beter is dat die af en toe wat anders kan gaan doen, dan heb je allerlei vormen van. Denk aan een zorgboerderij of denk aan de kapstok en Venray. Dat zijn echt wel voorbeelden van respijtzorg of een Sarenhuis. Zie je dat het ook toeneemt, dat de mantelzorgvraag toeneemt? Ja, absoluut. We gaan het sowieso zien. We gaan het richting de dubbele vergrijzing. Rond 2040 moet dat op zijn hoogtepunt zijn. Dus er zal steeds meer vraag van de mantelzorgers worden gedaan. We hebben ook niet meer zo grote gezinnen, dus we zijn met minder mensen. De familie woont vaak ook verder weg, de kinderen. Dus ja, het was dat ik 1 op de 3 die nog maar mantelzorg kan verlenen. En dat wordt best wel een aandachtspuntje. Als je nu 45, 50 bent en je hebt de zorg voor je ouders en je hebt je werk en je hebt je kinderen, dan wordt het dus een uitdaging voor al die balletjes hoog te houden. Want je krijgt het ook niet helemaal vergoed. Soms zijn er vanuit het werk wel opties dat je wat vergoed kan krijgen, dat je bepaalde zorgverlof kunt inzetten. Maar dat is altijd maar een gedeelte gecompenseerd. Dus je kan dan, als je 2 of 3 dagdelen in de week moet gaan zorgen voor een ouder, dan ga je er financieel dus ook nog op achteruit. En dat is wel een dilemma. Wat zou je als tip mee willen geven voor iedereen thuis? Let vooral goed op elkaar. En kijk eens ook wat vaker om naar jouw buren. Want we hebben niet meer zoveel mensen met elkaar. De samenleving vind ik, is toch wel een stukje verhard. We zien het steeds op het nieuws. Dus probeer elkaar te vinden. En probeer elkaar gewoon eens voor een bakje koffie uit te nodigen. En kijk eens of je wat kan betekenen voor elkaar. Voor de Rotary Club zelf was het dit jaar in brunch met een persoonlijk tintje. Het is nu de 19e keer en voor ons wel een hele trieste eigenlijk, omdat Huub de Bruin, lange tijd de voorzitter van de commissie die de mantelzorgbrunch organiseerde, die is ons deze zomer ontvallen. En ja, dat voelen we wel, want we missen hem nu wel. Maar ja, we doen het, we gaan gewoon door, dat staat buiten kijf. Maar we denken wel echt even aan Huub vandaag.